Nou, maar dan beginnen we mooi op te geren en dan het de ploeg ervoor het broodjes al opzetten in de koeling en dan doen we de oven on en dan beginnen we het broodje bakken. Dan roept het lekker in de winkel. En dan beginnen we met de versdingen, die hebben ze dan al in het hoksdeel zetten, zeg maar. En dan doen we de griënt, de vlees erin en de subbel. En nou ja, daar alles checken en netjes maken en dan ben we klaar om jou en Jon om de mensen te ontvangen. Het dient zich voor dat de laatste supermarkt hier in het dorp Pier Rijnga, die stoppen ermee. En wij dachten vanuit de recreatiestichting en het dorpsbelang dat het wel een heel groot gemiswezen zou voor het dorp. Want we hebben hier altijd een heel soort recreanten. Maar voor zelfs ik de dorpsbewoners die het een hele belangrijke voorziening vinden. En vandaar dat wij dacht hebben van dat moeten we toch eigenlijk wel voortzetten. Nou, en dat is dat de dorpswinkel hier ontstaan. Ja, ik heb je alles hier net, want het is hier wel eens een beetje aan de dure kant. Nou, en dan, maar het is altijd makkelijk en in de winter. Ik heb net een auto, mijn man heeft wel een auto, maar die is overleden. Maar dan ging ik op een fiets, dan mag ik altijd op een fiets, als het slecht waar is ik. Dus dan is het makkelijk hier in het dorp. Maar ik ging wel altijd wel 1 keer in de week of zo hierheen. Hè. Dat is bijzonder fijn, want je kan even, nu ben ik op de fiets omdat het heel hard waait en ik wat meer nodig had. Maar we lopen ook vaak eventjes vanaf de camping, in Itzega staan wij. En dan lopen we even hier naartoe om een paar dingen te halen en je loopt weer terug en je bent lekker bezig. Ja, wij krijgen heel veel complimenten uit het waren voor wie dat ze met de winkel binnen en dat ze net weer naar een stuk hoeven te rijden met de auto en boodschappen doen waren en dat ze gewoon in eigen dorp hebben krijgen kennen. Hartstikke leuk, het kan het beter. Dus dat is hartstikke mooi dat het zo kan. Ik zal iets het dorpje. Nou, en Simmers is hier al hier toeristen, dus nou, het is aardig druk geweest van het Simmerhekwationgen. Dus. Het gaat geweldig goed. Het draait boven verwachting. Wij hebben van tevoren zelf een begrutting maken, maar een omzet per week die we hellen moesten. En ja, het heeft dus verwachtingen altijd heel goed getroffen. Dan moet ik zeggen, we hebben zelf ook een geweldige simmerhand. Hè, we hebben echt een droomstart wat dat betreft. Want in het vorige weer geweldig, maar ik de simmer weer fantastisch vanzelf. Nou, we hebben prachtig waarhand en just gewoon ik natuurlijk de camping en alle campings hieromheen. Ik sting gewoon. Dus de haven lag vol met boten. Dus ja, dan hebben we natuurlijk de 16 jaar in de rij voor de broodjes. Dus dat is geweldig, Roem. Ja.